Kom maar op met dat ding. Je kan... Andersom, hè? Anders kun je het niet lezen. Sorry. Je kan je jas wel uitlaten, hoor. Ja, is het te warm in de ballon? Ja. We gaan om 8 uur omhoog. Het leven is te kort om slechte wijn te drinken. Zo is het. Lekker eten. Ja, zo is het. Het idee kwam en toen vroeg iemand waar gaan we naartoe? En het eerste wat de griep zei was Heerenveen. Nee, één drupje? Nee. Eerst een drup. De kuske moet er nog ja, op. nou, hoe heet dat ding? Kuske. Het kuske. Het kuske, dat noemen wij dat in Brabant. Kuske moet er ook nog even op. Nou, doe dat kuske er maar op, jongen. Ja, ik doe Hebben we dat klaar? Oh, dit zijn er 2. Wij gaan naast een Indische ballon. Eten sieren. En dan boppen in de ballon is het altijd warm, dus dan is het ongeveer 110. Nee, 180, 90 graden, is het wel. En dat kunnen we dus pocheren. Dus we hijsen boppen in de ballon het eten. Dan heb ik een barbecue'tje in de ballon. Ja, en dan ga ik lekker grillen. Ja, dat wordt natuurlijk fantastisch. En even een paar liedje dingetjes voor jou. Aspergesoepje voor onze Brabanders. Zo eens even zien dat we bij Friesland en ik goed eten zien kennen. Oh nee dan. Crèmesoep van asperge. Jongens, soep hoor! Aspergesoep, meeuwis. Heerlijk. Ja? Nou, dit wil ik. Hey! Van oude middenstip. Waar maakt het nou mooi? Is dat geweldig? Dit is Friesland. Friesland is mooi. Op deze manier. Wat heb je gedaan? Oh, dat is even. Oh, jij... De zon komt mooier op die dag dan anders. Kom aan. Op het moment dat je ogen open doet. En heel de kamer is totaal veranderd. Even voelen, hè? Want als je, dit is rauw vlees, dat is medium vlees en dat is stropbak. We hebben varkenshaas klaargemaakt tot de barbecue. Met vuur? Met vuur. En we hebben asperges gepocheerd en boontjes. En die zijn boven in de ballon gegaan. En die hebben we na 20 minuten op 90 graden gehangen. En met een jachtsaus met een klein beetje rom. Nou, doe dat nou niet. Oh, is dat aspergesoep? Wie het bord leeg heeft, die kan het inleveren bij de Het is wonderbaarlijk. Adembenemend. Kijk nou hier. Film het even. Oh, kijk dan! Al die... Oh, heerlijke lamsruggetjes. Zalig! Die lui die denken allemaal van... Hey! Oh, kijk uit. Oh, jee! En hoe mooi wil je het hebben? Dan ben je together, mijn Guus Meeuwis, in de Ballonwest, gaan we lekker eten siert. Alle keer tevreden meesken. Meesken, lekker eten is een vorm van geluk. Together, maar Guus. Wat wil je nou meer?